dat erachter zien. Want was net aan het vragen waarom hebben we dit dan, zeg maar, hè? Ja, want Maar probeer een beetje, als speel een beetje natuurlijk te houden, hè, zo als dat kan. Dus ze stonden ik niet meer in de stal, ze kunnen zelf beslissen of ze binnen staan, buiten staan. Ze hebben voorbakken, ze hebben wei, dus ze kunnen zelf, ze hebben buim voor te schuilen en zo. Dus ze kunnen zelf, we willen dat een beetje natuurlijk doen, zeg maar. Dus gaan niet op het einde van de dag zo van, hé jongens, nou goed genoeg binnen of 's morgens nou goed genoeg boeten. Nee. Dat kunnen ze zichzelf gaan zelf bepalen wanneer ze dat willen. Wanneer ze willen slapen, wanneer ze willen eten, wanneer ze willen spelen. Daarom staan ze ook bij elkaar. Ja. Ze zien dus ook een kudde. Waar ze willen poepen. Ja, waar ze willen poepen. Ja, dat is nou jammer dat dat nou op de film staat. Nou ja, Dick zei zelf van, dat moet ik toch nog wel even zeggen. Ja. Maar waar heeft ze dat principe opgedaan? Zo van, lot die peerden zelf beslissen. Ik had dus die Friese merrie. En Ja. die waren ontzettend lastig en die waren ook best gevaarlijk. En iedereen was een beetje bang voor. En dit is mijn erfelijk huis. Dat huis heeft mijn opa gebouwd, waar we door wonen, zeg maar. Wat heeft u aan ligt? Ja, wat heeft u Achter aan de ligt? heg? Ja, dat is Oké. mijn huis, ons huis. En dat is het erfelijk huis van mijn pap. En mijn opa heeft dat huis gebouwd. Dus het is een beetje... Maar dat ziet er... Ja, wij hebben een stuk tegenaan gebouwd. We hebben dat vernieuwd. We waren redelijk oud. Dus dat iets leegere stuk, Ja, dat hebben we heb je eraan gebouwd? Ja, maar dat is een soort gevelboerderij, huis. Dus dat is mijn erfelijk huis. Dus toen we het huis even kochten, kregen we het peer erbij. En dat peer was best wel lastig. En ik merkte ook wel, ook in de tijd dat het niet zo goed met mij ging, dat deed iets met dat peer. Dus langzaam ben ik een beetje gaan leren van wat gebeurt hier nou eigenlijk. Ik kon tegen iedereen zeggen, het gaat goed, maar mijn peer, we kosten niks meer met elkaar, want die vulde dat wal. Dus toen is wat ontstaan. Toen ben ik er me een beetje in gaan verdiepen en zo ben ik bij een organisatie terechtgekomen en veel meer geleerd over wat is nou paardengedrag en wat zeggen die nou eigenlijk en wie werkt dat nou en wie werkt die interactie tussen paarden en mensen. Zo ben ik ook in dit werk dan terechtgekomen. En zo ben ik ook een beetje, ja, wat heeft een paard nou eigenlijk nodig? Ja, gezelschap en ze moeten in de schuil en ze moeten wat te doen hebben. En zo is dit eigenlijk langzaam ontstaan. Ze noemen dat een paddock paradise, maar dat is het nog lang niet. Ja. Dat is in aanbouw, in ontwikkeling. Maar wel dat ze al, ze bewegen de hele dag, ze staan niet stil. Dus er zijn verschillende manieren waarop ze met peerdkens omgaan en dit is er één van. Ja. Is nou misschien ook die Friese merrie, Ja. die een paar jaar geleden is overleden, is die dan misschien ook wel deels zo onrustig geweest, onhandelbaar, omdat ze vulde dat stieg ook Het niet was een lekker combinatie, ja. Die waren al heel erg, ze hadden van alles. Maar ik merkte later, dat besefte ik me later pas. Eerst vond ik ze dus verschrikkelijk lastig, maar later begreep ik pas dat het heel erg met mij te maken had. Omdat het met mij niet goed ging. En zij keek naar wie het met mij ging en niet naar mijn boetekant is ze dan aan iedereen laat zien. Hè? Dus daar heb ik van geleerd van, hey, als ik bepaalde dingen doe of als ik me op een bepaalde manier vul, dan reageert ze op. En ja, zo heb ik, zo is er een ganse wereld voor mij opengegaan. Ja, heel interessant. Heeft ze je ook een bijdrage geleverd aan die herstel? Of in ieder geval dat ze door weer uitgekomen is, uit die periode? Want ik neem aan dat dat de periode was waarin het niet goed lukken met kindjes ja, krijgen. precies. Dat weet ik niet of dat toen zo was, maar het was natuurlijk wel een bepaalde houvast en een bepaalde structuur. Ja, ik denk dat als een hond er meer invloed op gehad heeft. Ja, niet deze, dan een andere. Ja. Vertel. Ja, we kregen toen een hond en ja, dan waren reden om op te staan 's morgens, want hij was eruit, hij was verzorgd, hij was een superleuke hond. Dus die hond heeft heel veel gedaan. Ja. Die heeft tegen ook structuur gegeven. En van een hond kreeg ze ook veel terug. Ja, precies. Ja. En Dus dat was heel, die heeft toen heel veel gedaan. Daar had ze iets om voor te zorgen en ja, die heeft wel. En toen woonden we nog niet heen, dus dat peerd was nog van mijn man. Dus dat was toen nog niet zo op die manier. En toen vond ik het nog vooral heel lastig, omdat ik helemaal niet begreep wat dat tussen ons deed. Maar later, ja, dat peerd is zo belangrijk voor mij geworden. Dat is echt, mijn soulmate zeg ik altijd. Toen die stierf, vond ik verschrikkelijk. Maar je hebt elkaar echt moeten leren kennen. Ja. En verkennen. Ja. Ik heb er heel veel aan gehad. Vertel, wat heeft ze aan haar gehad dan? Nou, zij heeft mij uiteindelijk op deze weg gebracht. Ik heb zoveel geleerd over, over mezelf, over om te laten wie ze zich voelt, om te zien wie ze is en om zich te voelen wie ze zich voelt. En niet om maar iets naar buiten te brengen. Tuurlijk kan ze altijd een keuze maken. Hè? Maar als ze niet eerlijk is tegen zichzelf, dan uiteindelijk loopt ze vast. Dus om dat veel beter te leren, want bij haar moest ik
altijd ervoor staan, zeg maar. Ik moest altijd zorgen dat het klopte wat ik deed en wat ik zei en dan ging het goed. En als dat niet klopte, dan ja, was die heel vervelend. Ja. Dus ik heb heel erg geleerd om heel erg bij mezelf te blijven, vanuit door te werken. En ja, later ben ik dus dit werk ermee gaan doen. Ja. Ik heb ook wel eens gehoord of gelezen ergens dat de ogen van een peert ook spiegels zien Ja, voor mensen. Oh, dat is zo, hè? Dat Ja? zeggen ze, ja. Nou ja, wat ze wel doen is reageren op wat er op dat moment is met dich. En ik kan ook dag en uur zien of er spanning of ontspanning of nou ja, dat. En daar maak ik natuurlijk gebruik van in mijn werk nou weer. Ja, Ja, want dat was de volgende vraag inderdaad. Ja. Wat ga je zich nou straks met die kinderen doen die hier komen? Wie ga je ze dat doen? Wie brengt ze dan? Want ik neem aan dat het belangrijk is dat ze met elkaar in contact komen. Maar past dan het ene kind beter bij de Fries en het andere beter bij de pony? Of hoe gaat Dat kan, ja. Maar nou vandaag bijvoorbeeld, we beginnen met een groep en dan is het echt beginnen bij de basis. Dus elkaar leren kennen en wie duist dat dan. Het zijn ook kinderen die daar naar middelbare school gaan. Dus de overgang, om daar ook wat extra's in te kunnen bieden. Dus ze beginnen eerst met elkaar en dan ga je ze de peer toevoegen. En dan zien ze wat er ook echt is en leeft en wie kinderdingen aanpakken of wie ze het voelen of ervaren. En dan gaan ze ermee oefenen en dat geven we dan terug. Dus ze ontdekken zelf van wie ze dingen aanpakken en wie dat werkt. Maar we ondersteunen dat proces natuurlijk. En dan laten we ze experimenteren. Als ze het op een andere manier, dus wat is dan het effect? En dat koppelen we weer terug naar de werkelijke wereld. Want uiteindelijk gaat het natuurlijk over wie duist het op school of thuis of op de club. Maar ze ontdekken elke keer weer, eigenschappen van zichzelf, dingen van zichzelf, waarmee ze iets kunnen aanpakken of iets nieuws kunnen aangaan. En dat peert reageert er direct op. Of het echt is of niet. Ontdekkingsreis. Ja, eigenlijk is het een grote ontdekkingsreis. Merk zich aan de, want je kent die peertjes en natuurlijk... Een ezel. Ja, ik zie hem even niet, dus die daarachter de... Oh nee, daarachter stier. Amigo. Tuur, oei, Ja. Mano amigo. Ja. Merk je aan haar dat ze dat leuk vinden? Ja, ik heb ook een peert gehad, vond dat niet leuk. Dus die heb ik uiteindelijk, is die ook nog een hele grote Paddock Paradise gegaan, zeg maar, met andere peert. Ze zijn allemaal nieuwsgierig, ze vinden het leuk, ze vinden de kinderen leuk, ze reageren er ook op. Ja, die kleine die kan nog wel eens een keer happen, die moet echt wel zijn ruimte hebben. Dus met die ben ik wat voorzichtiger, maar die andere drie zijn heel lief en nee, die doen echt niks verkeerd. En dat moest ze ook hebben. Er moest ook peert hebben die dit leuk vinden, die er ook willen zien. Want ze zien natuurlijk in die zin, meestal vrijwillig, kunnen ze meedoen. Ze werden niet gedwongen. Dat zijn geen werknemers. Nee. Dus Dirk is kijk, met een groepje, dus we opdrachten aan een touw bijvoorbeeld. Maar met heel veel coaching zien ze gewoon vrij en los. Dus gaan ze in de hoek staan. Nou, zit dat natuurlijk ook wel wat. Maar ze kunnen zelf beslissen of ze meedoen en Dirk ook weer er meedoet. En dan zei ze net, ik doe je ook nog trainingen zonder peert. Ja. Wat is dat dan? Ja, dat is een bepaalde methode in de jeugdzorg. Dus voor jongeren die op heel veel gebieden problemen hebben. En wie kent ze nou met eigenlijk aan de slag? Dus wie kent ze die bereiken en wie kent ze zorgen dat er weer een school komt en een fatsoenlijke woonplek. En dat er weer mensen zijn die er willen helpen. En een stukje basis weer terugbrengen, zeg maar. En dat is een training die geef ik in de jeugdzorg. Die heb ik zelf ook ooit gedaan en die geef ik al jaren voor een organisatie. Gaaf. Ja, en dat is ook een beetje mijn doelgroep. Dus, de Suus hetzelfde. Geef ze wel eens gastcolleges op opleidingen of zo? Nee, dat doe ik eigenlijk nog niet. Nee. Nog niet? Nee, misschien in de toekomst, maar nee, nou nog niet. Nee. Nou ja, ze zit natuurlijk ook nog met de kleine boksenpoeper nou. Ja, we zien wel weer een beetje, ik had natuurlijk veel dagen om te werken en nu is het weer heel erg georganiseerd en gestructureerd. Hè? Ja. Hey, en ik vind het zo'n geweldig woord, hè? Ja, 2 woorden, Paddock Paradise. Ja, Paddock Paradise. Nou ja, het is dus een paradijsje voor peert, waarin ze zelf kunnen bepalen wat ze doen, wanneer ze naar binnen gaan, wanneer ze naar buiten gaan, wanneer ze gaan slopen. Ja. Maar ik zei, het is nog niet klaar. Wat ontbreekt er nog aan dit dit paddock? Paddock? Nog heel keer water erin. Oh ja? Een soort, waar ze in kunnen spelen en kunnen drinken en kunnen liggen. Dus dat zie ik daarachter nog ergens zo. Kijk, en de kinderen heen met heel veel paaien nog wat en met steen er doorheen. En we zien buien met het aanpoten overal, zodat ze wat meer schaduw hebben. En het is ook allemaal eetbaar. Die haag die er neven staat, kunnen ze allemaal van eten. Dus ze kunnen gewoon de hele dag een beetje knabbelen.
Dus ze kregen huimen, ze kregen ook gras, maar ze kregen ook kruiden en ze kregen ook... Maar ze kunnen eigenlijk zelf bepalen wat ze nodig hebben. Dus ze eten van alles wat op de maan zit. Die haag die wordt nooit hoog. Ik zeg nee, dat weet ik. Maar ja, dat is ook een beetje de bedoeling, hè? Dat ze zelf kunnen bepalen wat ze eten. Ja. Ja goed, ze moeten ook werken en dan is het ook wel fijn voor mij is het ook heel belangrijk dat ze mentaal gewoon goed in haar vel zitten en een beetje kunnen scharrelen en dat. Ja. Ze scharrelen hun kostje bij elkaar. Ja, dus ik zie nog altijd wel wat buimen, wat peetjes en maar dat water, dat hoop ik nog wel ooit dat Nou, we horen let aan ergens, daar had je ook een berg zand liggen. Ja, we hebben er ook een bergje. Ja, en daar ging de ezel, daar had je 2 ezels of 1 ezel. Ja. De ezel die ging er overheen en volgens mij die pertjes ook. Ja, hier ook. Hier spelen ze we hebben maar een klein bergje, maar ze spelen er allemaal op. Vooral de ezel met de kleine. Dat is altijd weer bovenop stijden. En, dat is super grappig, want de buurman staat ook altijd een laken. Ja, precies, die wil ook heel graag. En die willen hier kroelen. En de ezel kan niet bij de vries. Dus kroelen is dat ze zeg maar een beetje aan de schoft. Dus bovenop het peer een beetje aan elkaar kroelen, zo als een stukje gelegenheid. Dat is eigenlijk de schouder eigenlijk voor, hè? Ja. Ja, en de ezel kan er niet bij, dus als de vries dat bij de ezel duidt, dan kan de ezel maar tot aan de borst, maar op dat bergje kunnen die dan op. Dus zo doen ze dat dan. En dan speulen ze op. Ja, dat bergje vinden ze fantastisch. Inderdaad, ja, de ezel heeft een bergje nodig, dus